moeten het maar ervaren. Ja, maar je gaat een fantastische avond hebben. Voor Regina Altenburg is het de eerste lofballon voor het eer. Ik heb het als een cadeau doen aan mijn vriend. Dus we gaan together nou. Dus ik denk dan ken ik jou het hem cadeau en dan ken ik mooi. Dus dan ik heb het op die manier mooi combineren. Regina vleent mij in een van de 34 ballonnen die het omheen gaan. Dat is voortendadelijk zeker het maximale aantal dat vliegen mij van de jouwe raar. Na 30 jaar ballonfeesten zit dat wel goed. De organisatie wil hem daarom nou op oren doorgroepen ruchtje. Vrijdag gaan wij een ballonparty doen met twee bekende DJ's, DJ Jeff K en Praia del Sol. En daarmee willen wij de jongeren, het tienerpubliek, zeg maar, weer meer naar de ballonfeesten helpen. Omdat wij van mening binnen dat een groep is die tot nu toe een beetje listenblauw is de oude aan de tijd. Het is nog even afwachten werd de ballon van Regina en haar vriend hinnenvaren zullen. Ik weet niet hoe de wierrichting is. Dus ik weet net, ik heb vermoeden dat we die kant wat uitgaan, richting Heerenveen denk ik, als ik de wienstation. Dus ja, dat moet ik even zien welke kant dat we uitgaan. Maar om te vliegen moet je eerst wel van de groen komen. Pascal. Ja. Succes hè? Ja, dank u wel hè. Het gaat heven, het gaat on.